mooi vintage jurkjes. Ik heb mooi hoe die bloemen erop zitten. Een modeshow, een verlotting en live muziek. Het jaren alle keer bij de officiële opening van de winkel Te Mooi Fort in het winkelcentrum van de Westreen. Thea IJsma, een feestelijke dag, Joet. Wat is hier gewoon aan? Ja, we hebben de opening van onze stichting van Te Mooi Fort. We hebben prachtig mooi tweedehands kledingwinkel wat eigenlijk voor iedereen toegankelijk is. En van waar dit idee? Waarom doe je dit? Nou, ik heb het idee toen met de crisis om voor de mensen van de voedselbank een leuk kerstoutfit te doen. En er bleven zo volle kleren hoor. En toen kwamen er toch nog mensen op die zeiden, waarom gaan ze net mee trouw? En zaten we naar de gemeente West en die zei van, we een stichting, dan kunnen we ook wat van je schutten. En is het volgens jou ook wichtig dat er zo'n winkel is? Ja, dat is heel wichtig. Ik had in een oorwinkel dus ook dat mensen voedsel kennen. En dan had je de categorie van de voedselbank, maar dan had je ook de categorie die te boven valt. Die juist net om de subsidies krijgen. En dan komen die wekelijks bij de winkel en die hou ik dus bij het skippen mee. En dat kunnen we dus van dit geld waan voor de verkoop van deze kleren. Dus de opbrengst naar die mensen toe? Ja, die gaan naar die mensen toe. We hebben nu een leuke verlaterij voor een famke die eigenlijk zijn eigen bed had. En die had het nog hier op straat te zwalken. Maar ja, die had wel verzekering, maar geen vaste woonplek. Dus ja, ze kan net de laatste geld bijbetalen voor het gebed. En daar hebben we de loterij voor en dan kunnen we haar helpen dat ze een eigen bedje krijgt. Ook de klanten binnen botte spreken over de opening. Ik vind altijd dat er wat te organiseren wordt van een goed doel. En voor de artiesten natuurlijk. Vind ik hartstikke mooi. Ik kom hier uit omdat het een opening is, een feestelijke opening. En het is geweldig voor dit dorp om dat hier te hebben. Ja, want vind je het wichtig dat er zo'n winkel is? Ja, zeker. Echt voor het goede doel. Dus is de winkel net alleen nog een plak om kleren te keepjen. We hebben hier ook een heel leuke sociale contacten met de mensen. Die komen dagelijks. Als we hier binnen hebben we altijd mensen die erin binnenkomen van praten. Je kan een bakje koffie krijgen. Even dat sociale contact. De winkel is voor iedereen? Ja, de winkel is voor iedereen. Het is net als hij van, oh ja, maar ik verdien je nog. Nee, want wie maar wel de huur betalen. En nou ja, het geld gaat toch naar het goede doel daar. Dus, hè? En zo kunnen we mijn, want het rode tiert komen.